Dit is de Shabir Show met Shabir Burhani. Yo, salam alaikum, dames en heren. Welkom bij de Shabir Show. Ik heb weer hele grappige dingen voor jullie verzameld, filmpjes en zo. Daar gaan we natuurlijk keihard om lachen. En ook wel, on a serious note, serieuze dingen die leerzaam zijn. In het nieuws en zo. Het is mistig vandaag. Het heeft geregend gisteren. Prachtige, frisse weer. Let's go. Gaan beginnen. Goedemorgen trouwens. Ik ben op Twitter vandaag een filmpje tegengekomen die is gedeeld door mensen. Het is hen opgevallen. Het is uit TikTok, zeg maar. Het komt van TikTok. En het is zo'n man, ik weet niet of jullie hem kennen. Zo'n gespierde man die echt heel apart aan het praten is. Wallahi, ik weet niet of jullie dit gezien hebben, maar deze man, ik weet niet wat hij probeert te doen, maar Glenny Ranu zegt daarover, zij is columnist bij Linda. Ik kreeg dit doorgestuurd en nu wil ik mezelf levend gaan begraven. Maar, 45 seconden, oh my god. Fysiek zoals wij mannen. Wij mannen hebben deze. Hij gaat recht vooruit, erin en eruit afwassen, klaar. Maar de meeste vrouwen hebben er toch een bepaald gevoel bij als je uiteindelijk met haar in die natte mooie tuin gaat dansen. Je gets me. Dus luister naar je mannelijke gevoel en dan heb ik het over je receptieve kant. Het ontvangen, het voelen. Het ruiken, het proeven, niet het oordelen en het controleren en het manipuleren. Je gets je, man. Yeah! Je gets me, fam. Je gets me, fam. Kijk alleen al naar de fysiek zoals wij mannen. Wij mannen hebben deze. Hij gaat recht vooruit, erin en eruit afwassen, klaar. Maar de meeste vrouwen hebben er een klaar. gevoel bij als je uiteindelijk met haar... Hij wil zijn vrouwelijke kant laten zien. Receptief gevoel. Luister naar je mannelijke gevoel en dan heb ik het over je receptieve kant. Het ontvangen, mannelijke gevoel. Het voelen, het ruiken, het proeven. Hij wil empathisch overkomen. En het controleren en het manipuleren. Je get je, man. Je get je, man. Tarzan. Deze man. Die geluiden die hij maakt. Je get me, fam. Kijk alleen al naar de fysiek zoals wij mannen. Wij mannen Wallahi, deze man is gek. Hij is knettergek, maar wel grappig. Want hij wil zeg maar indruk maken op vrouwen. Dat hij ook zeg maar zijn vrouwelijke kant heeft. Receptief, gevoelig. Maar hij gaat een beetje fout volgens mij. Die vrouwen leggen hem uit. Ja, ochtendshow met Shabir, precies. Walaikum salam. Beter niet andere namen noemen, maar ja, grappige mensen. Nu gaan we even naar serieuze nieuws van vandaag. Kijken wat er allemaal gaande is in de wereld. Arib. Er loopt een onderzoek naar Khadija Arib. En zij is via de media, via NRC om precies te zijn, erachter gekomen. Wat is de reden van die onderzoek? Waarom wordt ze onderzocht? Wat is er aan de hand? Gangsters Paradise. Gangsters Paradise is trending. Dat was een liedje van Tupac, toch? De wereld bestaat uit twee soorten mensen. Zij die Gangsters Paradise wel kunnen meerappen. En de mensen die dat niet kunnen. Oké. Oh nee, het is niet van Tupac, het is van iemand anders. Rapper Coolio. Hij is overleden. 59-jarige leeftijd. Wauw, hij won ooit een Grammy, blijkbaar. Beste solo act. Hoe is die overleden dan? Hebben ze hem doodgemaakt, vergiftigd of hartstilstand? Zomaar. De Amerikaanse rapper Coolio is Gisteren hebben ze verkeerd geschreven, getypt bij RTL Nieuws. Ik wil dat jullie redactie dit onmiddellijk corrigeert. Er staat 2 A's. In Los Angeles op 59-jarige leeftijd overleden, bevestigt zijn manager en goede vriend Juris Posey en CNN.
In de jaren 90 werd Coolio, echte naam artist Leon Ivy Jr. bekend met nummers als Gangsta's Paradise en Fantastic Voyage. Ik ga dit maar niet afspelen in verband met copyright. Krijg je weer dat gedoe, moet je weer wegknippen door YouTube. En dan kun je niet monetizen en dit en dat. Oh ja, dat is van die ene bekende film, Michelle Pfeiffer, nu weet ik het. Ik verwarde het met Tupac, maar dat is van die ene film Dangerous Minds. En die Michelle is lerares toch? Dat is wel een gevaarlijke film in zo'n ghetto, zeg maar. Allemaal probleemkinderen. Ik had die film in de jaren 90 gezien toen we net in Nederland waren. Het heeft wel een indruk achtergelaten. Niet in de laatste plaats, omdat Michelle is ook wel best wel een mooie vrouw, of niet? Paternot. Oké, verder gaat het nog steeds over Nord Stream 2 en transgender en dat soort dingen. Dat weten we wel hoor. Dat hebben we al uitvoerig behandeld in de Shabir Show. Ja, hartstilstand. Maar misschien deep state, who knows? Ja, everything is possible. Everything is possible als ze eventjes soms niet door die lijntjes lopen, zeg maar. Volgens de lijntjes, dan rekenen ze met hen af. Zoals Michael Jackson schijnt bekeerd te zijn naar de islam. Net voordat hij gedood werd of doodging. Goedemorgen. Zijn broer en zus zijn volgens mij ook moslims. Hoe dan ook, er gebeurt heel veel achter de schermen. Kijk, aan de ene kant worden die rappers genoodzaakt om hun ziel te verkopen, contract te sluiten met de duivel om zo verder te komen in het wereldje. Maar soms worden zij wakker, hè? Willen ze niet meer meewerken met black magic en met Kabbalah en met die satanistische gedoe. En dan wordt er met hen afgerekend, snap je? Want ja, dat wil men niet. Maar ik wilde gewoon even eigenlijk in het kort vandaag even het grappige filmpje met jullie doornemen. En we kunnen even kijken op YouTube of er ook interessante filmpjes. Dan, anders sluiten we af en dan kom ik vanavond weer terug, inshallah. Third Temple, UFO, Dajjal and What to Do. Sheikh Baloch is wel actief, hè? Elke dag heeft hij goede gasten. En dit soort onderwerpen. Uren aan content. Oh ja, dat is die oude man weer. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Sayyid al-Mursalin, Muhammadin al-Amin, amma ba'd. So, welcome, Brother Charles. Today, I think I'm pretty excited about today's program. So we'll see how it goes. I'm sure I'm going to learn a lot from this program myself. Yeah, it's going to be insightful for all of us, I think. I think it's like one of those videos that's like it's casting a shadow, coming events cast their shadows, so to say. So I don't know if it'll be exactly this way, but it's going to play out. Het gaat een koude winter worden. Winter is coming. Zoals in die serie Game of Thrones werd gezegd. Mogen Allah ons bijstaan. So I'm going to just play this video, really. And, anytime you want to make a comment, or if it's something has to do with Islam or some Arabic words, I might make a comment. And then, inshallah ta'ala, I think it'll be beneficial for everyone to kind of see this. So let's get started. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So this video is called The Blueprints of the Third Temple, Finally Revealed by Real Jews. De derde tempel willen ze bouwen voor Dajjal. Daarom willen ze Masjid al-Aqsa verwoesten. Speaking for most of the video. So he's considered by, I guess, En je hoort het van hen zelf, hun plannen. Raelian chief rabbi. Now, I did not know the Raelians had connected with the Jews, or perhaps they were connected all along. The Raelians are one of the darker UFO cults. Yeah. So yeah, chief rabbi. I mean, Raelian chief rabbi. I would like to know what the rabbis, the established rabbis of Israel feel about this group. Die leiders sowieso verkocht en uitverkocht, vooral die Arabische. Die gaan niks doen. Het moet uit het volk komen, uit de umma. Alleen wij kunnen de Masjid al-Aqsa beschermen. Je zal wel een reactie zien uit het gewone volk. Die leiders zijn al lang verkocht.
Today, more and more scientists, politicians, astronauts, as well as the Pentagon, the US Navy, and national intelligence acknowledge the existence of UFOs and extraterrestrials. UFO sightings are increasing, and the number of crop circles too. Meanwhile, the existence of close to 5,000 exoplanets has already been confirmed. Nu pushen de Zionisten die UFO-agenda om mensen in dat te laten geloven, om de aandacht af te leiden, begrijp je? Are intended to prepare humanity for a peaceful and official contact with extraterrestrial civilizations. Could these extraterrestrials be the Elohim we have been waiting for so long? Would they share their advanced science? And if so, how should we engage with them? The answer is that Nu willen ze de mensen laten geloven dat hun God van de Bijbel, Elohim, eigenlijk een UFO was of zo. Alien, gekke mensen. There's the Raelian symbol, which is a swastika inside of a Star of David. Interesting. Okay. Swastika, een ster van David. Generally, Wat is dat een rare mix tussen nazisme en Zionisme? To mean God, right? Yeah, And but they- it's a plural word, which is also sometimes translated as the sons of God. It's and I just wonder if that relates to the kingly, the royal we, whereas a monarch will refer to him or herself as we. So, But then they have misconstrued the we to mean the God, like, so this is kind of like how the video seems to say, we is kind of like, is actually a civilization. So we is one as a civilization, but it's these aliens. We is gewoon plural, majestatis, koninklijke meervoud. applied to a civilization, but to a constellation of deities, And I would compare it to the Sumerian. Is it the Sumerian or the Akkadian? I think it's the Sumerian Anunnaki. Who were one group of Sumerian gods. Trouwens, Abdelhamid Debali of Abdelhafid Debali is tegenwoordig live op TikTok. En ook die ene broeder die uit die Iraanse Aryan, die rapper of zo, of DJ, die helemaal uit Groningen hier was gekomen 2 jaar terug. Hij maakt ook filmpjes op TikTok tegenwoordig, zo, van die interviewfilmpjes op Abu Freira of zo, op die eiland met meisjes. The Messiah is a king of Israel or from Aliens zijn echt niet bang voor aluhoedjes, dat is onzin. Christ, and that other religions have similar concepts of the figure, the teacher, or the avatar, whatever you want to call him, who return at the end of this world age. So, but this says, oh yes, we've been waiting for the Elohim all this time. This is a Jewish or Raelian version. Ik zag Tetwani gisteren ook live op TikTok met een paar andere mensen. Volgens mij Twitter Space is nu verplaatst naar TikTok. Eerst was het Clubhouse, dan Twitter Space, nu zitten ze op TikTok. Straks op Bigo of zo. Our premier ufologist in a book called Messengers of Deception, which was talking sort of about the UFO culture and the various quasi-religious ideas that were developing around UFOs. And Rael, the name Rael klinkt wel als een bekende naam in mijn oren, Rael. of the Egyptian god Ra, and the Hebrew name for God El, which is, I'm sure, related to Allah. Now, this is a problem because in any traditional Judaism, and in Islam, of course, as well, the Egyptians represent, the forces of decadence, the forces of worldliness, even the forces of evil. And to make a blend between that. Qaradawi was volgens mij stiekem ook een Freemason, Allah weet het beste. Sommige van zijn opinies waren echt verkeerd. Enemies of Judaism with a Jewish name of God is already profoundly subversive. Now, all I know about the Raelians was at one time they claimed to have cloned the first human being. There was a woman, who was shown radiantly happy holding a child. Ja, als die het echt was, maar het is een vermoeden. Ik heb geen definitieve bewijs. Het kan ook zijn dat hij verkeerde ijtihad deed, gewoon. Dat hij dacht dat hij gelijk had, maar dat hij het bij verkeerde eind had. Allah weet het beste. Maar hij is ook later teruggekomen op bepaalde opinies. How long has that been true?
Was that from the beginning, or is this something that they've cooked up later? I don't know. Yeah, it's very interesting. Zoals Said Jamaluddin al-Afghani, dat was ook een beetje een mysterieuze gast. Sommigen zeggen ook hij was een primeester, maar hij was ook een geleerde. Hij reisde in de hele moslimwereld rond toen, Ottomaanse Rijk, West-Afghanistan, Iran, overal was hij. Hij sprak zoveel talen, Turks, Arabisch, Perzisch, Pashto, alles. Die man was ook, hij wordt ook als oprichter van moslimbroederschap beschouwd. Een van de eerste salafisten, zeg maar. Hij kwam met het idee van pan-islamisme, pan-Arabisme. Sayyid Jamaluddin al-Afghani, zoek maar op, Wikipedia. Divinity, meaning for us Muslims, Allah is Allah and the Messiah is the Messiah. They're not one. And so Christians seem to have done that. Because I've argued with Christians and they'll say, well, he's the Messiah. And we're like, yeah, he is, but what does that have to do with divinity, right? And so I think now the Jewish people are kind of like falling into that same type of argument that I was talking about the Mormons, but they take it more from the UFO perspective. Yeah, and they are the collective. Not from them, because the Christians are still. Ik snap die mensen echt niet. In plaats van de meest logische, simpele verklaring te geven voor alles, voor het ontstaan van de schepping, gewoon God, gaan ze naar UFO's en aliens, de raarste theorieën, flying spaghetti monster, de gekste shizzle. Terwijl het is nergens voor nodig. Ga gewoon accepteren wat in de Koran staat. Kijk, bepaalde mensen, omdat ze in dwalingen en kuffer zijn vervallen, ze durven gewoon de waarheid niet toe te geven. Ze gaan de waarheid bedekken. Dat is ook een van de betekenissen van kuffer. Gaan ze mensen toch afleiden. Dan komen ze toch, in plaats van ene valsheid, komen ze met andere valsheid. Dan moet je niet intrappen. Oké, mensen, we gaan verder. Deze lezing is een beetje lang. Die moet je gewoon in je eentje luisteren, snap je? Wij gaan nu korte en krachtige filmpjes bekijken. Oh ja, Sheikh Imran Hussein zegt iets weer over Oekraïne. The Just War and International Law. 55 minuten heeft hij gesproken. Wauw. Ik ben benieuwd naar zijn mening. Het is actueel, hè? Het is nieuw. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. We greet you from my sitting room here in the Caribbean island of Trinidad with Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And today's subject is a somber one. It's a difficult one. Justus Bellum, Just War. We have to take our time today in addressing the subject of Ukraine once again, because events are now unfolding increasingly dangerously. And I owe a duty to my students and to the viewing audience in different parts of the world to update them and to give them my views based upon my understanding of the Quran and of the Sunnah of the Prophet Muhammad, Allah's blessing be upon him. I am conscious of the fact that there are many who are not Muslims who are also now viewing these videos, and so I have to try to translate whenever I use an Arabic term. Vrouwen, niet vrouw, vrouwen. Our topic is Ukraine, the just war, the just war, and international law. And the background for choosing this topic is that Russia has just announced a partial mobilization of troops, about 300,000. And that is a very clear indication of the clouds of war. And I'm talking about the big war. Since February, what we have Malhama al-Kubra, Armageddon, Third World War is coming. In Ukraine, and it was forced upon Russia. There was no alternative left for Russia. Russia did everything she could to try to avoid it, to resolve the problem. Zoals ik zei, Rusland is ook gelokt in die oorlog, Poetin. Oppression, and we have a lot to talk about that. Oppression in those parts of Ukraine which did not accept the bogus
coup d'etat that took place in 2014, financed from abroad, to overthrow a government in Ukraine which was friendly to Russia and to replace it with one which was monstrously hostile to Russia. Zelenski is Zionist. Was not acceptable to so many people in Ukraine who were Russian speaking for themselves. And they would consider themselves to be a part of Russia ancestrally. And because these people refused to accept it and resisted that coup d'etat in Ukraine in 2014, what Ukraine responded with was the same kind of oppression that you have in India and Kashmir. And so there was war. Ik heb die beelden gezien op RT, Russian Today. Die Oekraïne ging echt tekeer toen in die Donbass-regio. Ze gingen ook gebieden bombarderen. Precies wat Rusland nu doet als wraak, deden zij eerst. Ik heb gezien. 7 long years, until eventually Russia intervened to liberate these people from oppression. And we're going to have... Klopt, ze hebben van iedereen, van alles en nog wat gerecruiteerd. Tartaren, Oezbeken, minderheden, klopt. Moslims helaas, die aan beide kanten vechten, is fitna. Of joining the military alliance that was hostile to Russia, namely the North American Treaty Alliance, NATO, Treaty Organization, NATO. Maar Afghanistan heeft de Oeigoeren niet overgeleverd aan China. Kijk, dat is het verschil tussen Turkije en die Arabische wereld en de Pashtunen. Je moet je voorstellen, de eerste Taliban-regering viel juist omdat ze niet Osama Bin Laden en Ayman al-Zawahiri en die Arabische migranten wilden overhandigen. Om die reden is hun hele regering omgevallen. Dus je ziet die loyaliteit. En ik denk ook niet dat ze betrokken waren bij de dood van al-Zawahiri. Dat is echt door spionnen gebeurd, gewoon door Pakistan, ISI, inlichtingendienst, snap je? We zijn op een bepaalde manier erachter gekomen dat hij daar was. Ze gaan nooit hun gasten verraden. Dat doen moslims niet. Vooral niet de Pashtunen, Taliban-strijders. And Russia also had a right to ensure that her own security as a state was not threatened in such a significant way. And so this is the reason why there was a military intervention in February. And 6 months have passed, it is, and now we find that the war, it's no longer an intervention, it's a war, because Russia has now published that almost 6,000 of their soldiers have been killed in this war. So it is a war. We don't know what are the figures for Ukraine, but Russia has told us these are the numbers who have been killed. So you have a war in Ukraine, and now the war is about to escalate. And that's what I want to... Ja, maar ze wisten ook niet dat het zo zou escaleren. Ze hadden sowieso niks te maken met 9/11. Dat is opeens op hen afgekomen, snap je? Ze hadden ook niet verwacht dat die oorlog 20 jaar zou duren. Maar het ging om het principe van niet een moslim overhandigen aan de vijand, zeg maar. Snap je? They are now, as I speak, they're voting in referendums that these territories become a part of Russia. We hoeven niet te vluchten voor Rusland. Het gaat reuze meevallen. Had je gezien die reacties van de FVD'ers? Ze waren boos op Thierry Baudet omdat hij zijn kind heeft ingeschreven bij de gemeente. Ze zeiden, jouw kind moet soeverein blijven. Wat doe je? To join the territory become a part of Russia. When the referendums are completed in a few days' time, then the Russian parliament will have to decide whether or not to accept them and make them these territories a part. NOS noemt het vermeende referendum of zogenaamde referendum. Als het Westen het doet in de Arabische wereld na bezetting, dan was het allemaal echte democratie en echte verkiezingen. Maar als Rusland het doet, is het allemaal nep en vermeend en zogenaamd. Het is wel grappig om dat onderscheid te zien, hè? Terwijl het is hetzelfde proces.
daar in Afghanistan en Irak was ook met behulp van de B-52's en tanks en soldaten dat ze zogenaamd verkiezingen gingen organiseren. Het is hetzelfde als een Tsjetsjeense soldaat langs gaat bij die huizen en mensen wordt gevraagd om te stemmen. Snap je wat ik bedoel? Het is niet vrij. Het is hetzelfde. With the barrel of a gun. And they would not understand it. The day of the universal policeman is coming to an end. So whether they accept or does not accept is irrelevant to the subject. What is relevant is how Russia responds. And if Russia accepts these territories to be incorporated into the Federation of Russia. Kijk, Rusland hoefde het niet eens te doen. Ze hadden ook gewoon die gebieden kunnen inpikken, Poetin. Hij heeft die macht, hij heeft bewezen, West-Europa gaat sowieso niks doen, Amerika ook niet. Maar ze hebben toch voor de buren, zeg maar, dat referendum georganiseerd om het een beetje democratische tintje te geven. Maar ze hadden dat niet nodig, je moet het ook zo zien. Hè? Niemand kan het terug van hen afpakken, Oekraïne al helemaal niet. Dus ja, je moet blij zijn dat ze dit gedaan hebben. Het volk een beetje keuze geven. Announced that we are going to defend our land, defend our country by all means necessary. Ik zoek geen vrouw, vrouwen zoeken mij. Ze moeten mij vinden. Now leading almost certainly to nuclear war, because Russia is not fighting the government of Ukraine alone. The entire Western world, you know, the modern Western civilization, my Islamic eschatology. Alleen die anderen zijn zo laf dat ze niet direct zelf willen vechten. Ze laten Oekraïne vechten. En ze geven wapens. Kijk, als ze echte mannen zijn, moeten ze direct tegen Rusland vechten. Gewoon man tot man. Dat vind ik dapper. Maar je laat anderen voor jezelf vechten en sterven. Dat vind ik laf. The Antichrist. The Christians, of course, would be interested in this information. He said that Dajjal has the word kafir written on his forehead. And every believer, that is one who has faith in his heart. And those who say that a man can marry another man and get a marriage certificate, they don't have any faith in their heart. Astaghfirullah. He said that every believer Of zij met hun transgenderwet. read the word kafir and recognize, therefore, that modern Soms word ik herkend, soms niet altijd. Dat is maar goed ook. Ik wil ook niet te bekend worden, zoals Shahrukh Khan. Krijg je paparazzi en stalkers op straat. Kun je nergens rustig eten in een restaurant en zo. He said you'll be able to read the word kafir whether you are katib or ghayru katib, means whether you are literate or you are illiterate. You'll still be able to read it. So those who do not have internal insight, they will not be able to recognize that they belong to a Klopt, als je spiritueel blind bent in jouw hart, dan ga je heel veel dingen niet kunnen begrijpen. Wat Sheikh Imran Hussein en ik wel begrijpen en zien, snap je? or the rejection of faith. Je moet niet one-eyed zijn zoals Dajjal. To say about that, the people of kufr, he says al-kufru millatun wahida, that all of these people who are in the religion, the state of kufr, they all Zoals Millat al-Muttahida, United Nations, Kufr Millat Wahida. So Russia is not fighting Ukraine alone at all. Russia is fighting the whole of modern Western civilization. Mumma takra nare, mumma takra nare. In Ukraine. So this is a confrontation between Russia and the rest of the West. And Als de Taliban zowel Sovjet-Unie als NAVO kunnen verslaan, dan zou Rusland het ook kunnen lukken. Maar er is wel een verschil. Zij deden het met de power of Allah, met de power of iman. En Rusland heeft dat niet helemaal. Zij hebben niet de zuivere tawhid. Snap je? Dus misschien lukt het hen niet, want twee kuffermachten. Allah gaat niet misschien Rusland ondersteunen, hoewel ze wel dichter tot de islam zijn. Met orthodox christendom. Allah weet het best. escalation of the war. Ja, guerrilla is anders, klopt. Vooral met die bergen en zo is het toch wat defensiever, wat makkelijker. Afghanen kennen het terreinen en zo, klopt. Russia has said we are going to defend our territory by any means necessary. By all means necessary. It is in this background that we now address this subject. I don't think that there is any possibility left for a peaceful resolution
of the war in Ukraine. There are those who are still Uiteindelijk gaan sowieso nucleaire wapens ingezet worden. Geloof mij maar, uiteindelijk gaat dat gebeuren. Atoombommen worden er gegooid. Amerika en Rusland hebben er duizenden. No return. The situation as it now exists is that Russia has accepted that this war cannot be avoided, the Great War. It's a confrontation with the West. And the mobilization of troops in Russia is an indication as plain as daylight that Russia is now preparing for the Great War. That's right. Had it been possible for them to sit together and talk, Russia and Ukraine, yes, Russia and Ukraine, as I think took place in February or March, there was still a possibility that some peaceful resolution to the problem. Maar deze kant wilde ook niet vrede, dat is het probleem. Ze wilden niet praten. Ze hebben het laten escaleren. To agree to any peace terms. Komt door arrogantie. Because they wanted Russia to be defeated. And now Ukraine has announced very plainly and clearly, we are not prepared to negotiate until we defeat Russia on the battlefield. Het gaat niet lukken. So we don't want to solve this problem peacefully. We want a military solution for the problem. That is Ukraine's position. And therefore Russia cannot be blamed now if there are no negotiations possible to try to resolve the conflict, the war. I have explained the Russian side. Number one, the threat to security. Number two, the oppression of the people. Now look at the Western world. They are arguing, and this is why the topic of this video is Ukraine, the just war and international law. The Western world is arguing, based on the United Nations Charter and based on international law, that borders of states are sacrosanct, that you can have no violation of the territorial integrity of a state, that if Russia has occupied parts of Ukraine, there can be no peaceful resolution of this war unless and until Russia withdraws her troops from Crimea and withdraws her troops from all those territories where the people... Amerika die het over sovereignty heeft en borders are sacrosanct. Hebben jullie niet dat lijst gezien van al die landen die zijn militairen zijn binnengevallen sinds de Tweede Wereldoorlog? Tientallen landen. To take a look at the subject from the perspective of truth in the Quran. When I was a student at the Graduate Institute of International Studies, and even before that, at the Institute of International Relations of the University of the West Indies, where, mashallah, I had wonderful teachers at the Institute of International Relations of the University of the West Indies. I have very fond memories of Professor Dr. Leslie Manigat, who is the director of the Institute from Haiti and who had his PhD from the Sorbonne. I was Kijk, dit bedoel ik. with that 1 year Wat een hypocrisie. at the University of the West Indies. I couldn't find such teachers when I went to the Graduate Institute of International Studies in Geneva. But I had to study international law. Not only here at the University of the West Indies, the Institute of International Relations, but I also had to do 1 year of international law at the Graduate Institute of International Studies in Geneva. I remember that my professor was a woman from Poland. And so I therefore have some introduction to international law. And what I found is that it is the same thing with international law as it is with political theory and economic theory that I studied. That politics and economics and law, as taught by the Western world,
are devoid of any moral foundation. There is no link between politics and morality. The moral law is the highest law. Between economics and morality, between law and the moral order. There was a politician in Trinidad whose name I will not mention, who famously declared, he says, politics has its own morality. so it's a very, very famous comment. Die kip is ermee eens of die haan. So I was astonished in the classroom to see it was devoid of the moral law. Oké, dit was voor vandaag mensen. De rest kunnen jullie zelf verder kijken straks. Ik wilde alleen even live komen om een en ander met jullie te bespreken. Je weet toch, de latest updates. Vanavond ben ik misschien weer live via StreamYard of op gewone manier. Hartstikke leerzaam. Dankjewel voor het kijken. Lief zijn voor elkaar. Fijne dag. En tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren, liken, delen en positieve comments te plaatsen. Wassalam. Dit is de Shabir Show met Shabir Burhani.